Stadsvastelovensvereniging De Nuel presenteert 10 november Aard op Nu op het Münsterplein in Gemeun. Je kunt gratis en voor niks genieten van optredens van de badmutsen. Wat wij doen, dat voelt je borstel. Nee! En zelfs op plek willen hebben. Boeien! Roy Zelder. Ik blijf altijd. La Bamba. Weer morgen weer, het hek is van de dag. Alleen Rutte. Deze nacht is te kort om te slapen. En ik nog vaker niet open. Spik en Span. Ook al zijn we slazerij, en ook al moet ik nu op weg. Ik wil blijven. De Doddenzek. Ach, dan zien we van de stroot af. We zien weer van de stroot af. Big Benny. Heb ik weer een whisky. Soms zet nog eens een lamp van ben van whisky. Krieg ik gooien zingen. Zaterdag 10 november, half 8, Münsterplein Gemeun. Aard op Nu werd live uitgezonden op Radio Vastelovend.